Fries Festival wordt voor de 15e keer houden en wie voor het eerst in haar bestaan volslijn uitverkocht. De 2000 bezoekers konden zien naar 40 optredens, waarvan 3/4 Frieske acts. Die als Daily Bread, het Frieske kerstproject en de sensatie van dit moment, de band Herder. De breedte van de programmering zit hem echt in de Friese bands. Ja. Dat is echt heel erg opvallend. Dat de Friese muziekscene ook gewoon kwalitatief heel erg goed is, maar ook in de breedte gewoon heel erg goed is. Ja, dat is echt van de laatste jaren is dat enorm opgekomen. Je had de Friese Bries in de jaren 80. Ja, ik wil wel beweren dat er sprake is van een tweede Friese Bries. Omroep Friesland springt in op het succes van de Frieske popmuziek. Op het festival wordt het startschotjoen van de nieuwe internetstuurder Clipcar TV. En dan kun je 24 uur daags, zondagen in de week, 364 dagen in het hier Friese clips zien. In de toekomst zal Clipcar TV Ecoudijs en nachts te zien wijzen op de televisiestuurder van Omroep Friesland. De grote publieksloeker van het Fries Festival kwam trouwens net uit Friesland, maar uit België. Dat wie de band Triggerfinger. De organisatie ziet al een paar jaar achter deze band aan. Waar is je in de K-route meer over het festival?